Het voorwerp in de vitrine is een kinderboek. In dit geval is dit het groeiboekje van de kinderen van Mata Hari en John McCloud. De eerste aantekeningen zijn gemaakt voor het zoontje, die is als eerste geboren, nog in Nederlands. En dat is het moment waarop John en Margaretha vertrekken naar Nederlands-Indië. John schrijft het verhaal meestal over de zoon en Margaretha schrijft over de dochter in het boekje. En het zijn hele intieme notities. Het zijn de opmerkingen van een vader en moeder die zielsgelukkig zijn met hun kinderen. En dit laat toch een beeld zien van Mata Hari als moeder. En tot nu toe was het beeld toch vooral de danseres, de society girl en uiteindelijk de spionne. Maar we vonden het heel belangrijk om ook die andere kanten van haar bestaan te laten zien. En hier kom je toch wel heel dichtbij dat gelukkige familietje wat aan de vooravond staat van een waanzinnige toekomst. Helaas loopt het anders af.